Hoe is het? Maar goed, jongen. U is pensioen? Ja, ik ben niet jongen. Hoor Ja, maar, wie is allebei maar die wij hier. Wie ik net ontkomen, maar wat? Ja, kom even bij, Griff. Kom verder, mag ik maar kom even mee. Mag ik goed? Want wij beginnen de tot net aan de bedrijf. Nee. Je hebt nog een verrassing voor mij. Is het zo? Je moet even bijkomen. Zo, daar verderop. Dus dit is een bus, Griff. Wat maar dat? Komt u maar! Ja, gas met dat ding. Kom maar, kom maar. Wat is dit? Nou, dat komt er zitten bij grote letters op, dus ik vergeet nog niks. Nee. Maar het is een beetje de verrassing die in Holland is. Maar ze even zien wat erop staat. Ja, dat zit eruit. Een hoenekap! Nou, geweldig. Morgen, ja. Goedemorgen. Nou, Emiel, zanger van de Hoenekop. Ja, hoi. Als je dit treft, ik nou, want ik ben fan. Oh, nou, dat komt Hoe mooi. is dat? Is dat weer mooi? Ja, ik vind het geweldig. Ik hoop dat Griep wat koffie voor u zet. Dat mag ik wel hopen, Ja, we moeten maar even een poepje zingen. Jij zou ook meegenomen, hè? Ja, heb je eigen koffie mee? Nee, hij drinkt ontbijt. Zullen we even spelen, man? Of net? Nou, zullen we doen? Welke game doen we? Nou, we hier al een verzoekje van Griet zelf. Dus, Oh, maar Griet zou wel eens vertellen. Waarvoor wordt het graag jaren? Er is iets goed mis. Er is hier niks mis, maar dat is niet goed. Dat vind ik geweldig. Er zit iets dwars. Er zit iets goed dwars. Ik hoef maar één woord te zeggen en dan gaat het al verkeerd. En of ik veel wat er is, dan zei hij wel meer. Maar ik zeg gewoon die kop, er is iets goed mis. Er zit iets dwars. En ik moet rieden wat dat is. Wat is er, man? Nou, prachtig net. Mooi live concert waar kritisch zijn maar meteen de hoenekap de vleer. Is dat prachtig? Dus nog meer fanbun? Ja, ik vind het sowieso al schitterend. En dan zei je thuis even, dat is waar verwacht het zoks. Ik kies hem ook aan met zijn camper, maar ik denk, wat gebeurt hier nou dan? Ja, helemaal super, geweldig. En ben je met fan van Griet? Ja, tuurlijk. Er zit die iets dwars. Wat zit hij nou weer dwars? Iets dwars. Applaus! De Hoenekop live hier. Nou, dat vond ik ook hartstikke aardig. Hè? Oh ja, ik kan nog nooit zo beteerd dienen eten. Meestal kost om deze tijd thuis, denk ik. Ja, misschien zal hij het worst dienen. Ja. Doe je? Begin dan met geluid toe. Nou moet je oppassen. Het wordt een linkerzaak. Wat ben je man dan? Nou, het bot was eraf, we hebben Praten. de boel aan het verven geweest. En nu staat te koop. Dit is niet zo mooi meer. Ik heb er 2 jaar op gezeten, dus ik haal even een nieuw bord op en dan komt er een nieuw bord op. Oké. Maar jou bent nou makelaar? Dit is mijn zoon. Oké. De naam staat erop. Mag dat wel? Nou, had ik net. Dat doen we maar even. Ja. Ja, even reclame. En maar in jou helpen de zoon even maar wat putjes. Dagelijks ben ik voor de man op stap. Oké. Voor alles en nog wat. En voor dit soort putten. Ja. Als Freulich die belt op. Ja. Het bord is er al uit. Ja. Dan moet er even een nieuw op. Nou, en daar ben ik ervoor. Het is dat mooi niet, dan heb je ook wat te doen. Maar nou, het huis is al 2 jaar te keep. Ja, ik heb Het huis is te keep, ja. ja, het staat nou al 2 jaar te koop. Het wil niet, hè? Maar ja, we hoeven niet weg. Hè? We zitten hier in wat prachtig. Hè? Vlak bij het plein. Alle winkels zitten hier en al die dingen. Alleen, ja, ik word ouder. En dan kan ik het zelf niet Je meer komt ook nog voor de onderhouden. tv. En daarvan wil ik het eigenlijk weg. Maar ik ben zo langzamerhand ook 78. Ja. 78 Dan houdt het op in voor hemzelf alles op de kanappen en alles te doen. Ja, dat gaat ook. Dus je denkt van naar boer erop en huppakee. Ja, Ja. we proberen het, hè. We Absoluut. blijven er nog aan. Ja, wij blijven optimistisch. Ja, zou vanzelf wel zijn komen.